Welcome, this is the Energy Vibration Lezing voor de voor de aarde mensen. De stier Maagd Steenbok. Mijn excuses, it is so hot. Dus, oké. Ik moet best wel zeggen bedankt. Bedankt voor de terugkomen. Bedankt voor de positive energy vibration lezing. Positive energy. Het is the month of September, October. And this energy vibration lezing is from 15 September to 15 October. Dames en heren, ik moet best wel zeggen bedankt. Dat jullie zijn even terug. We gaan even kijken van wekens door dat. Niet vergeten dat we doen al 12 huizen. En wat wij noemen huizen is dat iedereen dat is geboren on the planet have 12 aspects van zichzelf. Okay? 12 aspects van zichzelf. Now, iedereen is ook geboren onder de zon of onder de moon. Okay? Dus, als je bent een zonmensen en je bent geboren 6 uur 's ochtends tot 6 uur 's avonds, je bent een zonmensen. Voor de mensen die is geboren na 6 uur 's avonds, je bent een moonmensen. 6 uur 's avonds tot 6 uur 's ochtends, je bent een moonmensen. Oké? Dus, we gaan hier even kijken de aspect van de zonnemensen en de moonmensen. Oké? Eerst de zonnemensen hebben wij de sextile van opposition. En dat betekent dat daar is nieuwe nieuwe opportunities, nieuwe kans dat gaat opkomen. Maar het komt met obstakels, maar met deze obstakels krijg jij empowerment. Okay? Empowerment is wanneer je overkomt issues, problemen en situatie. En jij staat sterker omdat jij hebt een les geleerd en deze les is over. En dit is voor de zonnemensen. Now, for the moon mensen, we hebben the energy of opposition. Okay? The energy van opposition is balance. En dit gaat je even issues en situatie balanceren. Vanwege doordat daar was certain issues dat je kon en je hebt geprobeerd om even te balanceren. En dat kan niet. En je gaat het loslaten. En vraag voor de oplossing. En als je loslaat deze dingen en vraagt voor oplossing, dan gaat je even zien dat een oplossing is gevonden. En je krijgt gewoon, zoiets is divine intervention. Okay? Onverwacht oplossing komt op voor jullie met een issue. En dan gaat alles in de juiste flow. Nou, sommige van jullie vanwege dat het is een heel grote groep van jullie dat bekijkt deze video. Niet vergeten om te delen deze video, omdat deze video is voor de element van de harde mensen, de stier Maagd Steenbok. En het is de lezing voor 15 September tot en met 15 oktober is een full moon lezing. Deel deze video en laat mensen even weten. Vanwege doordat je gaat even realiseren dat als je deelt informatie aan mensen, dit helpt je ook om bepaalde issues. Zoals de universe, hey, deze persoon wil ook delen informatie aan anderen. En doordat het helpt anderen om zichzelf te verbeteren. En dan gaan we deze persoon helpen om issues en situaties op te lossen. En als je realiseert dat mensen dat geven niks weg. Die hebben altijd problemen en issues en niemand willen helpen. Vanwege doordat ze helpen anderen niet. Nou, als ik heb gezegd, daar is 12 aspecten van onszelf. Ik, jij, iedereen. Oké? Nou, met de 12 aspecten van de zelf, in de eerste huis, we hebben
de ik, oké? Dat ben jij, oké? Dat is wij als een mens. Het is wij waar wij hebben zoiets als, goh, hey, ik laat niemand anders over mij lopen. Oké, dat soort of issue. Maar in de eerste huis van jezelf, wat gebeurt, is dat daar is onverwacht een issue, een legal, een rechtszaak, een onttreksituatie wordt plotseling uit je leven weg. Vanwege doordat de mensen achter komen, de leugens en liggen van onderen en die realiseren wat is gespeeld en die worden opgelost en plotseling deze issue situatie is over. Omdat mensen komen achter dat daar waren bepaalde mensen dat zitten liggen en bedriegen over issues en situatie. En je gaat even zien dat dit wordt zo opgelost en in een positieve manier. Want onverwacht en een oneerlijke situatie wordt opgelost. En ik ken weer een rechtszaak dat de mensen hebben gezien wat is gespeeld en wat is gebeurd. En plotseling deze situatie is uit je leven weggeplunderd. En dit is best wel goed, omdat heerlijk zeggen, dames en heren. De mens heeft hulp nodig. Nou, in de tweede huis, de tweede huis is de huis van je bezetting. En in de tweede huis, positive energy vibration, positive alignment for energy, positive energy vibration. In de tweede huis van wekens, daar zijn geluk, onverwacht geluk. Just onverwacht. Iets, je engel, mensen, situatie, onverwacht geluk komt binnen. De energie van de kreefmensen, dat komt binnen. En die is een soort van nostalgie dat komt binnen voor jou. Maar whatever the issue situatie is zeer ongeluk. En het brengt geluk in je leven. Dus ik kreeg, misschien dat was een onttreksituatie waar ik kreeg, ga onverwacht jou betalen heel veel geld. Of ik kreeg of iets gedaan en wordt gepakt. En dat is een geluk, want je had geholpen. Je weet dat de persoon heeft deze onttrek dingen bij jou gedaan en die worden gepakt. Dus dit is best wel goed. De derde huis is de huis van de perception. En de tweede huis voor jullie stiermensen is een goed, gelukkige periode voor jullie stiermensen. Omdat jullie stiermensen is de guardian van de tweede huis. De tweede huis is jouw huis, jullie stiermensen. En jullie zijn gelukkig. Jullie zijn niet gestuurd door Jupiter. Maar met deze gelukkaart breng je onverwacht geluk. En het heeft mee te maken met de kreef gaat dat even brengen voor jou. Oké? Nou, met de derde huis. De derde huis is de huis van de perception. Perception, de media, mensen, hoe de mensen jou zien. Siblings, je zus, je broer. De mensen in de buurt. That sort of a thing. De outlook. Je krijgt een boodschatter. En deze boodschatter gaat je align met de positive energy. Oké? Dus de outlook is zeer positief voor jullie aarde mensen. Voor deze periode van 15 september tot 15 oktober. Vanwege doordat het is over geluk. Oké? There is geluk dat komt op in een geheim vorm. En de geluk is just echt positief. Een geluk komt op in geheim vorm en is gewoon in een positive alignment of energy. En dit is zeer positief. Dus whatever the issue situatie was en wat is gespeeld en de issue, wat is gespeeld, er is stilte geluk voor jullie aarde element mensen. Oké? En de boodschappen brengt dat in. Nou, in de fourth house, en de fourth house is de house van de family, is the house of roots. Daar komt communicatie. En de communicatie komt op vanwege door dat whatever the issue is en de situatie.
Jullie mensen gaat echt dadelijk communiceren met bepaalde mensen en een bepaalde situatie. Je gaat even tegen je family of mensen in je family. Hey, zo zie ik het. En weet je, maar je gaat keihard en op een goede manier diplomatieke tegen je family informatie en gaat communiceren stevige. En ik kan tekenen een Steenbok of een Steenbok. Dit gaat jullie doen. Jullie gaat echt stevig in je schoenen even met je familie even stevig aan tafel kan praten. Of met de issue in de familie. Je staat stevig op en je gaat gewoon exact wat je wil. Okay, it is a period voor jullie mensen dat have family issue om even de issue op tafel aan te leggen. Oké? En ik zie echt dat jullie gaat echt, hey, weet je, dit gaat voor een heel lange tijd en ik ga het hier een eind nou brengen. In de 5 house van passion, de maagdmensen, onverwacht situatie en wanneer de onverwacht, want this is Uranus, it is niet, het is gewoon unexpected news. Informatie, onverwacht informatie komt. En het heeft mee te maken met passion. Nou, in de house van passie, het is de manier hoe je performt. En het kan in allerlei manier. Relatie, vriendschap en dat soort dingen. Plezier, humor. En het kan dat jij bent met anderen en onverwacht krijg je, hey, ja, ik heb het niet zo gekeken, weet je. Gewoon doordat misschien ben je even uitstappen, even naar etentje, even naar ietsje, iets met een zaak of werk en zo. En dan denk ik, hey, ik heb het niet zo gekeken. Maar goed idee, ja. Weet je, dat soort van ding. En voor de maakmensen, misschien krijgen jullie dus onverwachte goed ideeën binnen of je realiseert iets als je bent uit met vrienden. Dus het komt in allerlei vorm op, maar dit is best wel goed. En de 5e house is een house of passion. Dus voor jullie maakmensen is een goede house om in te zitten. Nou, van meestal van jullie, wanneer het gaat met werk en de ontwikkeling. Heel veel van jullie aardemensen gaat even vinden je echte Noord. En dit is wat was meant, wat is je divine doel. Je gaat het echt vinden via innovaten, oké? Dus het is zoiets als, je gaat even op zoek naar een manier hoe jij kan iets bijzonders in het wereld brengen. En je kan ook genieten, maar ook leven hiervan, financially, oké? Dus soms is dat mensen werken omdat ze moeten werken, maar niet genieten van zijn werk. En jullie gaat even iets uitvinden en je gaat genieten daarvan, maar ook ga je geld verdienen daaraan, oké? En dit is goed. Dus dat betekent dat je vindt je divine life purpose, je echte, wat je komt op deze tijdlijn, deze tijdschrift, is zoiets says, je komt achter wat het is dat je moet doen. Nou, de 7e house van relaxatie, en dit is echt grappig, vanwege door de 7e house, met partnership, vriendschap, stelletjes, daar komt een balance. En het heeft mee te maken met een genezing. Dus zeg, je partner heeft gezegd, hey, weet je, ik wil uit deze relatie, bla bla, Allah. Fijn. Oké? Je zoekt een genezing. Maar het is meer een genezing met een ram. Dus als je bent in een relatie met een ram en die heb jij mentally of physically abuse, is zoiets als je gaat even zeggen, weet je wat? Ik vergeef je, maar ik ga wegsteppen.
ik ga het even sparen en dan als ik goed heb, ik laat je even. Oké? Dus is door, je bent op vakantie en je ziet dat iemand je slecht behandelt. Je denkt, oké, is fijn. Weet je, en je gaat niet moeilijk doen. Maar vanaf dat ga je een plan even uittrekken en zeggen, ik ga je laten. Dus door de tijd van relaxatie, dat je gaat even realiseren, dit is de situatie. Maakt mij kapot, mentally, physically, energetic. Deze persoon neemt mijn energie. Nou, niet meer. Ik breng een eind hierna. En je kan gewoon beslissen, nee, ik breng hier een eind. En deze persoon, nee, ik ga het even gaan zoeken. En je vergeet de persoon. Want sommige van jullie gaat een radicale iemand uit je leven gewoon en niet moeilijk doen. Gewoon, hey, nou weet ik. Hier, ik geef je geen meer van mijn jaren, van mijn tijd, van mijn energie. En ik ken iemand with the energy vibration van een ram. Of ik ken iemand dat is zo disrespectful. Of iemand dat neem je energie op en je denkt, nee, ik ken een vriendin, ik ken een vriend. Je denkt, nee, ik heb genoeg van jou nou. Ik moet het nou echt afbreken. Ik heb iemand die blijven liggen. En je weet dat de persoon spreekt de waarheid niet. Maar je gaat even denken, hey, ik laat je even vallen op je eigen bek, oké? Maar ik trek mezelf hier uit. En het is zoiets als je gaat je hart afsluiten bij de persoon, omdat je weet dat de persoon zit gewoon keihard om te liggen altijd en die spoort echt niet. Intimacy. Sommige van jullie connect met een tweeling in intimacy. Whatever the issue is, situatie. Ik zie sommige van jullie connecten met een tweeling in intimacy. Dus is goed. Ik ken dat jullie stiermensen, maar ik ken ook de Steenbok. Want ik zie de Steenbok en de Maagd. Ik ken ook een Maagd. Omdat tweeling zijn aan de grens van de stier. Dus sommige tweelingen hebben heel veel stier. Die is geboren onder de zodiac teken van de tweeling. Maar ze hebben heel veel stier energie. Dus jullie kunnen echt een goede relatie opbouwen met een tweeling. Oké? En alleen als hij is in de cups. Oké? Dus aan de grens van de stier energy vibration. Oké? Ga even verder naar de negende huis. De negende huis heeft mee te maken met op zoek naar innerlijke informatie, op zoek naar de unseen world, op zoek naar buitenlands, op zoek gaan reizen in het buitenlands, informatie. En omdat jullie wil je career positie veranderen. Of jullie komen to a point om te zeggen, hey, ik luister naar de mens, kan dat waar zijn? Oké? Is de vibration van de energy goed? En weet ze en spreekt ze de waarheid hierover? Dus je gaat even op zoek naar spirituality en zie als jij kan balance the material world, the physical world. Meer stil van de mensen doen dus wanneer ze is in moeilijkheid, financiële moeilijkheid. Of ze hebben, ja, waar je hebt je baan verloren. En dan ze is op zoek naar de spirituality. Oké, en dat is wat dat speelt hier. Dus we hebben de energie van de vis. En de energie van de vis is hier waar die gaat je helpen om de juiste career aan te komen. Dus dit is echt positief, oké? Dus de vismensen komt je om te helpen om even jou te informeren over de juiste beslissing
de juiste positie. Dat soort van dingen. Oké? Dan gaan we naar de 10e huis. Dat is de huis van repetition. Het is best wel goed. Whatever the issue, the repetition, whatever, it is goed. Het is pure liefde daar naar je toe komen. Pure liefde. Sommige van jullie, je repetitie, met een scorpion of een scorpion, ga je even liefde sturen. Gewoon krachtig. Oké? Dus. Dan, 11e huis. 11e huis is het huis van Saturn. En dan, het is positief. Geluk is in de 12th house, waar je laat iets los. En dan krijg je iets terug. Dus dat is zeer positief. Ja. Oké, dames en heren. Bedankt voor de terugkomst. Namaste.